Welkom dames en heren bij TWK 2017. Snollebolletjes! Wie werkt dat gewoon? Nou niet. Alain Mem. Oh, zo. Ja. Je komt in de beeld, wie geht dat? Oké, oh ja, ja, nu snap ik het. Oké, best me genoemd filmen dan al of zit er al aan? Oké. Ik denk dat u bent, ik een stroommelding. Ja. Niks net. Ja, ik denk het wel. Ja, oké, dat kan ik verstaan. Oké. We zeggen, vlog ze en daarna. Dit is toch echt wat voor jong Liemalen, niet? Want daar ben ik toch echt te oud voor geworden. Jezus, als dit gaat werken, dan weet ik het dan niet meer. Zit je er klaar voor? Klinkt niet zo heel goed, hè? Zit je er klaar voor? Ja, en dat is wie ik het wil hebben. Wie chic is het om de spits te mogen afbieden in een eigen dorp? Want we gaan het Teun en Giovanni. Ja, ze waren de grote winnaars van het TVK 2014. Ze kwamen als ganse klein jongskes de bühne op. Maar vrouwen wel heel snel in de gaten dat we te maken houden met de ras-echte artiesten. En want op elk podium waar ze ook maar komen, zetten ze de boel op zijn kop. Maar één ding staat voorop. Qua voorbereiding laten ze niks aan het toeval over. Gewoon een neus heen doen. Links is links, ik rechts. In orde. Iedereen wil alles, wat geen jeugd, wat geen stof. Maar we willen leven toch, vandaag weer is toch. Ja, met dit nummer gaat je sowieso de eerste plaats worden. Wees in de klopper. Leef vandaag. Hey! Snollebolletjes! Ja, ik ben binnen. Dus bel maar vast op zich. Noteer aan buik, want de stoppen is van door het eindigt en de gekke ruis. Het wordt een feest. Zoals er nooit er is geweest, het lang in nacht. Zoals zelfs Guus niet had verwacht. De hulp vloer van flessen en de brommer in de gracht, dat maakt niet uit. Want je leeft maar één keer. De schieten zijn toch met 1000 uur, dan gaat hij weer. We gaan omlaag, omlaag, omlaag. Allemaal. We gaan omlaag,
winnaars van het TVK. Gewoon van een nieuw gezicht, althans een nieuw gezicht voor het TVK. Want ze is een bekende, want ze sting al op verschillende grote podia in Limburg. Want we gaan naar Valkenberg. Fiorens en Ruiters, wat zijn de fans uit Valkenberg? Daar zijn ze. Ja, zingen, dansen of acteren, het zit er gewoon allemaal in het bloed, hè. En dat was wel duidelijk tijdens de veuren, dus wie zie ons een spetterend optreden verzorgde. Dames en heren, hier is mijn TVK-liedje, het Super Tiener Vastelavondsbal. We horen toch zo'n de halve finale van het TVK. En waar ik toch echt wel trots op ben, is dat ik in de finale stond van het TVK. Maar ja, hoe dat ging, dat heb ik toen net al kunnen zien. Maar hoe ik me heb voorbereid, dat zit je aan deze film. Nou, ik sta hier Verfeest en Fopwinkel, DNG en ik ga hier mijn TVK-finale kostuum worden. Wat je met? Op Super Tiener Vastelavondsbal. Ik sta hier Verstudio Hellebrand, de dansshow van Kevin en Bibi Hellebrand. En die gaan mijn ex versterken op de TVK-finale. En ja, hoe dat gaat, dat ziet je natuurlijk in de finale. 2, 1, 2, 3. En dan krijg je zeg maar dat je met je heup klaar. Ze lissen waren saai, dat wordt zo diks gezakt. En Engels, Duits en Frans, dat willen we niet bij. Laat ons gewoon examen doen in carnavalogie. Dus worden snel een nieuw idee geboren. Een eigen bal, dat kunnen we met scoren. Viereneke, carnaval. Hier bij ons op het Super Tiener Vastelavondsbal. Viereneke, carnaval. 3 dagen lang op ons eigen festival. We zien ons springen en ons vriendinnen, kom maar binnen.
Marita. Vergonne Durp, wat ze inmiddels al een beetje het Volendam van Limburg beginnen te noemen. Vergonne Grubbe Vorst. Ja, de oud-winnaars, Luc en Eve. En ik vroeg het me af, zou Luc degene hebben van de pap? Want je weet het hè, de pap van hem is de kleine René van de Tollenzek. Maar één ding weet ik zeker, want Luc heeft het slummer aangepakt. Want hier mogen vanavond stralen neven die mooie Eve. Alleen ging er natuurlijk ook heel hard aan vooraf. Vanavond zien we bij het muziekcafé bij Rijnbank en wie weer even op het interview. Ja, en het gaat zo gebeuren. Het is een beetje spannend. Maar we zien de kloven. We zien net gewoon met het interview bij Rijnbank. En we gaan nu op normaalstoon. 631. Zo maar geit, als er alleen niet lotte stond, als er vast een lovend neer bestijgt, maar ergens in het dik verscholen, in iedere mens, de schanke. Kaas op de zuga! Dat zo maar geit, als er alleen niet lotte stond, als er vast een lovend neer bestijgt, maar ergens in het dik verscholen, in iedere mens, de schank het rollen. Ik weet dat ze het vindt, dus volgt in hert al op met het genul, want vast een lovend is het allerlekkerste gevoel. Dus wie want nu begin de vaste overste wel. Ja, we gaan redden, wat er te redden valt. Of dat nu al, of nee bevel. Ze weten wat, ze menen dat dat gaan niks is. Toch heeft ze het gehad, werd ze misschien en was ze mis. Toch hoeven we ook niet te leren, het zit erin. Houd op met mieren, lage pluk gooi je zin. Dus volgt in hert al op met het genul. Want vast en lovend is het allerlekkerste gevoel. Dus wie gewoon redden, wat dat te redden valt. Want nu begin het vaste lovens geweld. Ja, wie gewoon redden, wat dat te redden valt. Of dat nu al,
de volgende finalisten, want ook ons beek wordt vandaag vertegenwoordigd. We gaan als Jenne Bruin, een meisje wat het liefst de ganse dag door zingt. Of ze nu toe zit, op zwalf op de fiets, het maakt allemaal niks uit. Met allerliefste steekt ze op de bühne tot in de laatste uurtjes. Maar Cheyenne, leg ons eens uit, wie is dat allemaal begonnen? Vroeger deed ik heel graag vastelavond vieren en ja, bij ons in de deur voor een wedstrijd. En daar deed ik helemaal aan met. Waar ik ook kan op staan, is het nog niet gedaan. Daar komt het duvel los en het is pas net begonnen. Waar ik ook kan op staan, gaan opstaan. Maar glimlach pas met mij, kreeg ik een lach op mijn gezicht. Maar glimlach pas met mij, kreeg ik een lach op mijn gezicht. Waar ik ook kan op staan, is het nog niet gedaan. Daar komt het duvel los en het is pas net begonnen. Waar ik ook kan op staan, gaan opstaan. Maar glimlach pas met mij, kreeg ik een lach op mijn gezicht. Maar glimlach pas met mij, kreeg ik een lach op mijn gezicht. Snollebolletjes! Ja, ik ben binnen, dus bel maar vast op psychotherapeut. Want de stoppen is van door, het eindigt in de gekke ruis. Het wordt een feest, hey, zoals er nooit er is geweest uit de nacht. Zoals zelfs Guus niet had verwacht. De hele vloer vol flessen en de brommer in de gracht, dat maakt niet uit. Hey, want je leeft maar één keer, dus schiet eens uit op 1000 uur, dan gaat hij weer. Waar ik ook kan op staan, is het nog niet gedaan. Daar komt het duvel los en het is pas net begonnen. Waar ik ook kan op staan,
We gaan er nu aan winst voor het TVK. We gaan naar hel. Job en Siem. Ook Job en Siem hebben fans metgebracht. Ze kennen elkaar van wel met de vaste lovend zorgde ervoor dat een echte vriendschap is ontstangen. Maar ook een nieuw duo. Duo Dich en Ik. Een duo dat inmiddels al op heel veel verschillende podia heeft gestangen. Kijk maar. De DJ, die draait weer lekker door. Verrek het lied die daar op zwaar te kloppen. En luister naar die plaat die de gek maakt wie een raad. Du hoort het en du kent het niet meer stoppen. Zelfs die herslag is van slag. Maar alleen maar voor 3 dagen. Omdat het klopt, de vaste om een klop. Gij de 1, 2, 3, 4, rommel en neer. Omdat het klopt, de vaste om een klop. Ik drie dag lang de kodder door de kop. Van zo komt uit de statie, doe veel zij alles klopt. Doet dat niet weer dat mensje met een hamer stopt. Ja la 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 la. Ja la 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 ja la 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 ja la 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 la. Ja la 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 la. Omdat het klopt, de vaste op het klop. Jij de 1, 2, 3, 4, rommel en neer. Omdat het klopt, de vaste op het klop. Klopt in 3 dagen lang de kolder. 3 dagen lang de kolder. 3 dagen lang de kolder door de kop. Ze vinden het zo gezellig hier boven op het podium, maar ik ken dat ook wel begrepen. We gaan verder met de volgende finaliste en dat is een dame
die de liefde voor muziek met de poplabel ingegooid heeft gekregen. Want het is de jongste uit een gezin van 6. En ze treedt met het ganse gezin op in het binnen- en buitenland. Maar zelf stinkt ze al met ontzettend grote namen op verschillende podia. Maar één ding miste ze nog in haar korte, ambitieuze leventje. Een finale plaats op het TVK. En hier staat ze dan. Morgen een heel groot applaus voor Lisa Schiffler uit het gezellige Sittard. We staan hier in het forum. Dat is de topdrukte. Met de einddag oude prins. En neven de einddag oude. Ja, het is officieel einddag een prins. Ze is al onder het beeld. Lisa. Lisa, doe we ook een eigen vlog in het doen, of niet? Ja, zeker. Waarom is ze dan aan het doen? Ik ben in de finale van de TVK. En doe thuis met het kleedje. En dit is het net bij het mee. En dan heb je vandaag weer opgetreden uit Ja, de hè? klopt. Op 4 februari is de finale in Velden. En het is een leuk natuurlijk. Oké, dus 4 februari is de finale. Ja. En hoe kunnen we dat zien? Live in Velden. Ja. Oké, dus allemaal komen. 4 februari in Velden. Ik wil de helden zeggen. Niet in de helden, in Velden. En voordat ik afsluit, geef ik het woord aan stadsprins Bart de Twee. Ja, want ik hoor Lisa ook succes wensen. En dat ze maar van zitten op de schouder. En ik weet niet of er bier zijn, ik zag het wel op een agenda staan. Ze maken er super. En nu maak je het afsluiten. En nu sluit ik het af met een aantal zeer zinnige woorden voor Zenos water. Iedereen die hier goed Limburgum is met vaste lof in het groot gestum. Ga eens op de zuigen! Klak met een mondje, klap in de hein.
stamp op de grond. Oh, ik zing en ik fluit. Moest eens zien wat dat ritme met mij duidt. Dit is het ritme dat mij op weg naar Vastelovend brengt. Voor aan die melodie een lekker melodieke hing. Bakken, zakken, tikken, zakken van mijn hakken. Dan wie heb ik direct een melodie te pakken. Ja, mijn leven voor dat ritme en muziek, die is het show. Dat is zoveel van de Vastelovend houdt. Ja, mijn leven voor dat ritme en muziek, die is het show. Dat is zoveel van de Vastelovend houdt. En een heel groot applaus voor Lisa Schiffler. Goed zit hard. Dankjewel. Ja, dan gaan we verder met de volgende finalist. Waar zijn de lui van het platform De Rooise Top? Of van de Vastelovensvereniging De Pielhaas? Waar zit je? Ja, want hier zit eigenlijk de drijfsfeer achter de groep, wat we zo meteen hier op de bühne mogen verwelkomen. En ze zijn nog dankbaar dat ze hier samen tijdens deze finale hier mogen optreden. Kijk maar met. Wij zitten bij de finale van de TVK. Kom maar op, dit kom mee vieren. Met z'n allen op het plein, van zo'n goed en klein. Kom maar op, dit kom mee vieren. Hallo Limburg. 4 februari stonden wij in de finale van de TVK. En we reden nu aan naar de studio. Het is vrek koud. Niet normaal. Wij zijn gearriveerd bij Marlstone. En we gaan ook de nieuwe versie van Kom maar op opnemen. Het is vrek koud. Ja. Nee hoor, dat is de voorkant. Wat grappig. Eigenlijk studio's, hier. Vat vol vastelovend, dat werd speciaal gebrouwd. En het flink liggen riepen in het bronstuur. Ja, ik ben binnen, dus bel maar vast op psychotherapeut. Want te stoppen is van door, het eindigt in de gekke ruis. Het wordt een feest, zoals het nooit er is geweest. Het laminaten gaat eraan, alle stolletjes doen mee. Het is een nacht, zoals zelfs Guus niet had verwacht. De hele vloer vol flessen en de brommer in de gracht, dat maakt niet uit. Joek zit hier als in verbond. Trekken nou hier in de grond. Cheerwatsen op de moord. Groeven jammen op de
dit gewoon weer vieren. Met z'n allen op het plein. Al zo goed en klein. Kom maar op, kom maar op. Kom op, dit gewoon weer vieren. Joh, we zien de kans verkloot. Hier in Wondelklover, het feestje van met Jo. Kom maar op, kom maar op. Kom op, dit gewoon weer vieren. Met z'n allen op het plein. Al zo goed en klein. Kom maar op, kom maar op. Kom op, dit gewoon weer vieren. Joh, we zien de kans verkloot. Hier in Wondelklover, het feestje van met Jo. Wow, vastelovend top. Wow, dus kom nou maar op. Wow, vastelovend top. Wow, dus kom nou maar op. Dat was Venrooy. Maar nu wil ik de fans uit Hegelsum werden. Suus, zeg je dat aan iedereen onder? Super. Ja, want in dat mooie plaatsje wonen 4 eigenwijze vriendinnen. Maar klopt dat? Zijn die echt zo eigenwijzers tot ze zelf zeggen? Is dat echt zo? Ze nemen zich althans de eigenwijze kukens. Maar ze hebben er ontzettend veel zin in en hun hartjes gewoon ontzettend tekeer. Maar is dat nu van de liefde of is dat van de zenuwen? Want aan een voorbereiding kan het toch echt niet liggen. Hoi, we zijn nou onderweg naar de Wevert. We werden zo geïnterviewd door de Rijndonk. En daar was hij de andere ook aanwezig. Van Horst aan de Maas, dus dat is Horst en Krummenhorst. We hebben niks. We zijn nou net begonnen met het interview met iedereen. We mogen nou deze super chique microfoon even gebruiken. Het ging best wel. En vond jullie het? Zijn goed? Ja? Ja? Ook op je. Dat is ook meid. Ik ben verliefd op Nina Prins. Zoals Schuurt hebben we net heel goed geoefend voor het opnemen volgende week donderdag in Malstorp. Bedankt Jasper voor Gens. We kunnen wat scoren. En dan zullen we daar van ons. Ik ben verliefd op onze prins. Ik ben verliefd
draaien met de volgende finalisten. Wordt in de feest uit Limburg en Eindhoven. Je stoort er lekker voor aan, want dat is de plaats waar Mee en Nenke vandaan komen. Mee en Nenke die vorig jaar, althans ze stingen voor de eerste keer in de finale. En wie zich eenmaal dat gevoel te pakken houden ze maar één ding voor ogen. Dat nog een keer te mogen metmaken. En het is hun geluk, Mee en Nenke. Hey, weer zit nu in Limburg. En we moeten optreden op de jeugdzitting. Stop dit fiasco, dat wil het van mijn go. Hoi, we gaan zo meteen ons liedje opnemen. Kijk maar met. En dan is de limbo. De Rotterdamse samba, dat is niet te verslaan. We zijn nu onderweg naar het gemeenschapshuis van Limburg. Want we hebben vrijdag een optreden met een live band in de revue van Limburg. Op dit fiasco, dat wil het van mijn go. Hey, je gaat champagne, kom maar ik doe maar gewoon weer maak ik dan. En dansen de limbo. De vastelavond samba, dat is niet te verslaan. De oude generatie, de christelijke weg. Kom hier nog met ons dansen, want we hebben weer genoeg weg. Hoi, veel zitten hier bij Streekomroep Start. En we hebben vandaag een interview. Bingo, drieën klappen stampen, kom maar ik doe maar gewoon weer maak het tempo. En dansen de limbo, de vastelavond samba, dat is niet te verslaan. Is met vaste loving groot gestemd. Door een kleuren leven weer op. Gij dit kaas erop kunt nemen stop. Komt weer op de pedalen stond, dan is het met de rust gedomd. Dat luurders hebben we sneller zo gebleven 3 dagen rond. Iedereen die hier goed Limburgum is met vaste loving groot gestemd. Fiasco, dat wil het flamengo. Drieën klappen stampen, kom laat ik nu maar gewoon veel maken tempo. En dansen de limbo, de vastelavond samba, dat is niet te verslaan. De vingers aan het zweren, is het echt, ja dat is waar. Laat ik nu maar geweren, ja dat is het gevaar. Alleen maar staren naar een schermpje, is dat nu eens voorbij. Kom doe nu met ons met en maak ons een beetje lief. Stop dit fiasco, dat wil het flamengo. Drieën klappen stampen, kom laat ik nu maar gewoon weer maken tempo. En dansen de limbo, de vastelavond samba, dat is niet te verslaan. De iPad-generatie, de christen niet meer weg. Kom hier nog met ons dansen, of hebben weer genoeg pech. Toch gewoon voor het proberen, dus geef ons nu een kans. Dit vastelavond is niet, dus weer van mijn licht en dan stop dit fiasco.
Nienke! Iedereen droomt wel eens en heeft een ideaalbeeld van wie de wereld er nog mooier zou kunnen uitzien. Sam en Jeroen, die uit Horst en de Maas, die kennen dat gevoel. Want ze zouden de wereld het liefste omdraaien. 3 dagen serieus zijn en de rest alleen maar gekkigheid. Dat zou toch gewoon geweldig zijn. Alleen eerst nog even de voorbereidingen voor deze finale. We zijn druk bezig met de voorbereidingen van het TVK. En ja, het Jozef en Maria bij de kerk waren. Dus wees greep als ik kan. En zie je, dat is lekker mij kunnen gaan doen. Was de wereld nou eens omgedraaid, 3 dagen normaal, de rest voor gekkigheid. Nou, dat was klaarmaken, opnames bij de muziekcafé. Komen jullie mee? Allah en het kerstmis kijkt in de zaal. 4 kindje Jezus met Jozef carnaval. Was de wereld nou eens omgedraaid, 3 dagen normaal, de rest voor gekkigheid. Was de wereld nou eens omgedraaid, 3 dagen normaal, de rest voor gekkigheid. Dat lijkt me nou echt super gaaf, dan zit iedereen in de zomernacht. Allah en met kerstmis kijkt in de zaal. 4 kindje Jezus met Jozef carnaval. Was de wereld nou eens omgedraaid, 3 dagen normaal, de rest voor gekkigheid. Ik ben binnen, dus bel maar vast op psychotherapeut. Want de stoppen is vandoor, het eindigt in de gekke ruis. Het wordt een feest, zoals het nooit er is geweest. Het laminaten gaat eraan, alle stolletjes doen mee. Ja, met z'n allen. We gaan omlaag, omlaag, omlaag. We gaan omlaag, omlaag, omlaag. Door de knieën. We gaan omlaag, omlaag, omlaag. Ja, we gaan omlaag, laag, laag, laag. Het is een nacht, zoals zelfs Guus niet had verwacht. De hele vloer vol flessen en de brommer in de gracht, dat maakt niet uit. Want je leeft maar 1 keer, dus schiet eens uit, toen bent 1000 uur, dan gaat die weer. Was de wereld nou eens omgedraaid, 3 dagen normaal, de rest voor gekkigheid. Dat lijkt me nou echt super gaaf, dan zit iedereen in de zomernacht. Allah en met kerstmis kijkt in de stal. 4 kindje Jezus met Jozef carnaval. Was de wereld nou eens omgedraaid, 3 dagen normaal, de rest voor gekkigheid. Hey, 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 oh. Hey, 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 hey. Wij huren toch zo druk, 3 dagen is te kort. Is er niks aan te doen, waarom gaat dit feest niet voort? En het antwoord hebben wij, draaien hem en hupsakee. Was de wereld nou eens omgedraaid, 3 dagen normaal, de rest voor gekkigheid. Dat lijkt me nou echt super gaaf, dan zit iedereen in de zomernacht. Allah en met kerstmis kijkt in de stal. 4 kindje Jezus met Jozef carnaval. Was de wereld nou eens omgedraaid, 3 dagen normaal, de rest voor gekkigheid. Hey, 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 oh. Hey, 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 hey. Wie kon er wat aan doen, dat was toch niet zo gek. Een ander voordeel is, er is aan feestig geen gebrek. Dus het antwoord hebben wij, draaien hem en hupsakee. Was de wereld nou eens omgedraaid, 3 dagen normaal, de rest voor gekkigheid. Dat lijkt me nou echt super gaaf, dan zit iedereen in de zomernacht. Allah en met kerstmis
Rut. Lin speelt bij toneel en Isabelle zingt bij Opera Zuid. En door het bundelen van hun krachten zijn die uitgegroeid tot echte podiumbeesten. Ze stingen maar liefst 3 keer in de finale. En een droom de werkelijkheid is geworden.
keer weer op zoek naar vernieuwing. En dat ziet je ook, dames en heren. Je ziet alle vlogs van de dames en heren natuurlijk hier achter ons verschijnen. Dit hebben ze opgenomen voor de halve finales. Ze presenteerden zich in dat filmpje, wat natuurlijk leuk was voor te maken, maar ook leuk om naar te kijken. Maar het kon ze ook gaan opleveren. De vlog die het meest gedeeld wordt op internet, kreeg namelijk een wildcard. Rechtstreeks door naar de finale. En wij de grote winnaar daarvan worden, ziet je nu. Hey, hoi, hallo, TVK. Ik ben Tassa en ik neem me wet op mijn weg naar het TVK. Hoe ik op zoek ben naar mijn knappe jongens en naar mijn droomprins. Ik zit nu bij Marvelstoot en ik ben het wachten tot ik mijn liedje kan inzingen. En ja, van wachten wil ik heel erg melig. Ja, zo, dat ging goed. En nu op naar het volgende. Ik ben de Hanzaal en ik wil dadelijk optreden, maar ik ben op zoek naar mijn knappe jongens en naar dat droomprins. Jasmin, heb je dat droomprins misschien gezien? Ik wil meteen lopen, maar ik weet niet of het single is. Zal ik maar gaan zoeken? Is goed. Charissa en ik zitten nu op zoek naar mijn droomprins op Sjoer. Maar ja, we vingen hem niet. Zet er een machine? Ja, wacht. Even kijken. Hoi meneer. Best u toevallig prins geweest? Ja, in 2011 ben ik prins geweest. Ja, daar hebben we nog niks aan. We moeten een prins hebben. Ja, Sorry. weet je wat? We kijken gewoon op de TVK-finale. Is goed. Ja, dat was het. Ik ben in Hubbelsberg op zoek naar mijn droomprins en volgens mij heb ik hem gevonden. Prins Jans, wat zou mijn droomprins zien? Dat is wel heel geer, maar helaas, ik heb een droomprinses al gevonden. Ja, heb ik nog niks aan. Ik zal niet op dat domme deel. En hoe kan ik mijn droomprins vinden? Ja, die Drogenprinz kannst du einfach mal in der Karneval bringen. Und da über einen Fastelavond in der Limburg hier, ja, wunderbar schöner Karneval. Überall, oben Welt hebben de Könige Prins. Zoek mij in de Karneval met de bestemde dingen vinger. Zoals je misschien kunt horen, is mijn stem kapot. En dat komt omdat ik met heel veel knappe jongens heb gemoeld. En gefeest natuurlijk. Maar mijn droomprins zit er nog helemaal niet tussen. Misschien ving ik hem dadelijk tijdens de finale van de TVK. Tot! Iedereen die hier goed Limburg is met vaste loving groot gestemd. Ga eens op de zuigen! Ze vingen mij te jong om al te vieren. Op de min, ik ben zien bij de fleur.
uit Ubaksberg. Ja, en ze op 5-jarige leeftijd al in een kinderkoor zingt. Inmiddels de vooropleiding van het conservatorium heeft ze gedaan en de masterclass Vocal Academy in Amsterdam heeft ze gevolgd. Dan kent ze toch spreken over een echte passie voor zingen. En ik heb het over een hele mooie jonge blonde dame en ze stelt zichzelf even aan het voor. Hoi allemaal, ik ben Jelke, ben 14 jaar en ik kom uit Maastricht. Ik ga je vandaag gezellig in de dag metnemen. Ik heb er nu al zin in. Kom ga met! We zitten nu in de auto onderweg naar mijn optreden. Ik heb er heel veel zin in en natuurlijk neem ik met. Tot zo! En ik vlieg, ja, ik ben blij. Zingen we samen oren door, en dan is het voorbij. Voorzieners, dat zeggen weer als tegenwoordig. Voorzieners, het is toch niet gedaan. Voorzieners, kom terug, ja, alsjeblieft. Voorzieners, ik heb dit goed verliefd. Ik ben net klaar met mijn optreden en ik vond het helemaal geweldig. Het was echt heel gezellig. Wat was dat? Geweldig. Mijn optreden ging supergoed en de lui waren enorm enthousiast. Maar we zijn nog niet klaar. We gaan nu naar Radio Maastricht boek we nummer 8 mag gaan zingen. En ik neem u natuurlijk weer met. Tot zo! Hey Sieverdaan, bij RTV Maastricht. Ik heb er heel veel zin in. Voorzieners, dat zeggen weer als veel gewoon. Voorzieners, het is nog niet gedaan. Voorzieners, kom terug, ja, alsjeblieft. Voorzieners, ik heb dich toch zo lief. Hoi hoi! Voorzieners! Ja, ik ben binnen, dus bel maar vast op psychotherapeut. Want de stoppen is vandoor, het eindigt in de gekkenhuis. Het wordt een feest, zoals er nooit er is geweest. Het laminaat gaat eraan, alle stolletjes doekjes uit de nacht. Zoals zelfs Guus niet had verwacht. De hele vloer vol flessen en de brommer in de gracht. Dat maakt niet uit. Voorzieners, dat zeggen weer als veel gewoon. Voorzieners, het is nog niet gedaan. Voorzieners, kom terug, ja, alsjeblieft. Voorzieners, ik heb dich toch zo lief. Het is weer vastelovend, het schoenske feest van het jaar. Met pakje hol ik uit de kist, de schmink staat al klaar. Ik gooi mich dan dredig te doen, spring door en zing ook heen. Maar is het dinsdag 12 uur, ja dan is het voorbij. Voorzieners, dat zeggen weer als veel gewoon. Voorzieners, het is nog niet gedaan. Voorzieners, kom terug, ja, alsjeblieft.
Jelke. Uit Maastricht, want dan zeggen ze natuurlijk altijd Verzinus. Ja, en bij ons volgende 2 finalisten begint het een beetje wie een sprookje. Want er worden dus 2 prinsen uit 1 gemeente die samen met de scepter zwijden. Maar buiten het zwaaien met de scepter houden ze ook de liefde voor vastelovend. Ze bundelden hun krachten. Het ging niet helemaal vanzelf. Ze moesten even door het stof wieten. Maar wel met het juiste resultaat. Kijk maar. Hoi TVK, hoi Luut Limburg. Eerst een vuurplan. Goed put. En goed schudden. Vasteland. Met vasteland. Ja, nou, vooral, weet ik niet. Ons nummer voor het TVK het vastlopen boven. Niet waar. Al waar. Niet waar. Al waar. Jazeker. Vastelovend boven. Vastelovend veld weer veel pasje dit jaar. De vogels komen terug en de bergen werden wakker. We kloppen als het stuk weer op de jas. En ik rij, me komt naar dicht. En ik kijk in je gezicht. Du musst mich mal einen belaufen. Vastelovend boven. Ik ben met de vastelovenden. Ik rijd de groen, terwijl ik niet meer ken. Ik kan toch dat de slaap valt. Of dat de marmels valt. Ik ben met de vastelovenden. Ik rijd de groen, wie een zoekerspen. Weer word ik beloven. Vastelovend boven. Kom nu met in onze wereld van de vastelovenspas. Druk dich maar een champagneske, maar ik doe het voor dich pas. Gaat lekker schmien door een fluitje, dat maakt het dan vanzelf. Laat ik nu maar eens werken, met een vrij heftig af. Ik ben echt met een vastelovenden. Ik rijd die gooi, terwijl ik niet meer ken. Weet dan toch dat de s'avonds belt. Of dat de marmels valt. Ik ben met de vastelovenden. Ik rijd die gooi, wie een zoekerspen. Weer ga ik beloven. Vastelovend boven. Het is niet waar, het is niet waar. De scepter van de prins is verdwenen dit jaar. De burgemeester waggelt, dit is al gans vernageld. En doe en ik veel drinken er maar gein. En ik draai me om naar nicht. En ik kijk in je gezicht. Du musst mich mal einen beloven. Was
Ralf en Genot, oftewel puur plat. Maar we zijn alweer toe aan de allerlaatste finalist. Ja, oh, het gaat zo ontzettend snel. En dan gewoon voor nog het stadje van lol en plezier. En over welk stadje heb ik het dan? Uw eigen velden. En dat is ook de plek waar afgelopen maandag helemaal het dak eraf ging. Tijdens de gekke maandag. En Naomi en Sanne waren ook van de partij. En die zijn zo ontzettend uit hun dak gegaan. Om heel even dat drukke leven, dat jachten en jagen te vergeten. Maar ze hebben de feeststemming te pakken. Sanne, schiet eens op. Al dat jagen, daar is best weer te laat. Naomi, schiet eens op. Dadelijk zien we weer te laat. Gas op de Zuga! Iedereen die hier goed Limburgum is met vaste loving groot gestemd. Gas op de Zuga! Altijd jachten, altijd jagen. Nu eens even rustig aan. De boksenboom als versleten, want iedereen niet achteraan. We hebben nu toch al dat spooien, alleen voor alle modderpoen. Bedenk het jachtige van nu, is straks een goeie tijd van toen. Doe het nu eens rustig aan in de schoenen vaste lovenstiet. Doe het nu eens rustig aan, als ze het niet hebt ze morgen spiet. Want bedenk, en dat is hoor, vaste loven is maar eens per jaar. Vaste loven, vaste loven, vaste loven is maar eens per jaar. Iedere morgen weer naar school toe, kom ik vroeg of weer te laat. Heeft de leraar goed geslapen, want nullen dat is wat ik haat. Is de kerst weer hard vergeten, dan kunt weer de schoenen tijd. Het is bijna vastelovend, ook als woensdag, dat is niet weer. Doe het nu eens rustig aan in de schoenen vastelovenstiet. Doe het nu eens rustig aan, als ze het niet hebt ze morgen spies. Wat bedenk, en dat is hoor, vasteloven is maar eens per jaar. Vasteloven, vasteloven,
dankjewel. Ja, en ze bleven maar doorjoelen, maar dat is ook fantastisch. We hebben alle 15 finalisten alweer gehad. En ja, ze hebben allemaal alles gegeven en ze hebben maar één ding voor ogen. De beker. Daar willen ze allemaal met naar huis. Maar ja, dat ligt natuurlijk in de hand van de juryleden. Wie is het met de jury inmiddels? Kom je eruit, denk je? Ja, het wordt lastig, hè. Maar dat vertrouw ik helemaal toe. En dames en heren, dankjewel voor uw enthousiasme in de zaal. Want Geer heb alle finalisten die steun gegeven om hun echt bijzonder te voelen. En dat vind ik toch ook wel heel belangrijk. Dankjewel daarvoor. Ja, en we zien natuurlijk de gast hier in Velde. En dat zag ik al dat we dit samen doen met de jeugdinsluif uit Velde. En ze hebben een feestje te vieren. Ze vieren namelijk hun 5x11-jarig jubileum. En daar werd natuurlijk ook een jubileumlied bij. En dat kon ze vandaag vurig zingen. En dat werd gebracht door Bo, Teun en Giovanni. Natuurlijk geen onbekende voor u hier in Velde. Mag ik een heel groot applaus. Wat frivole, een en al samenhorigheid hier in Velde. En dat vind ik echt bijzonder. Mag ik dan weer een heel groot applaus? Het is één groot warm bad hier in Velde. Ja, dames en heren, het moment is door. De juryleden hebben ontzettend zitten vergaderen, maar ze zijn de route. Zo weten wij uiteindelijk 3-2 en eindgebeuren. En we hebben natuurlijk ook de beste prijs van de Vlogger 2017 weg te geven. Maar wij gaan de prijs uitreiken. En daarvoor hebben we gedeputeerde meneer Makkes. Kom eens even erbij. Van de provincie. Leuk dat je aanwezig zit. En het is de eerste keer dat je aanwezig zit op het TVK. Wie vond je het? Ik vond het geweldig. En ik wil in eerste instantie ook de jeugdinstelling Velde met een 5x11 jaar bestaan van harte feliciteren. Namens de provincie en ook alle vrijwilligers die mede dit mogelijk hebben gemaakt in Velde. Proficiat. Ja, en het is een hele bijzondere editie, de 8e editie dan wel. En dit is de eerste keer dat het echt helemaal in hand van de jeugd loopt. En daarom wil ik ook even een heel groot chapeau en een groot applaus voor alle studenten van Hogeschool Zuid. Ja, van de afdeling Communicatie en Multimedia Design. Die de registratie toch vlekkeloos hebben laten verlopen. Want dat is toch ook heel Gent, hè? Wie vind je dat een feestje voor de jeugd ook echt door de jeugd wordt gevierd? Ja, vastelovend staat een Limburg vol van tradities. Nu is in Limburg soms nog 1 jaar iets een innovatie en dan 2 jaar een traditie. Maar het mooie van dit tienervastelovend is het echt van, voor en door de jeugd georganiseerd is. Dus ik vind het fantastisch dat hij van de hogeschool dit wordt opgepakt, dit project. En dit heeft dit fantastisch voor elkaar geschreven samen met de mensen van Velde en het TVK-bestuur. Dus ik denk dat we alleen maar trots kunnen zijn hoe dit in Velde vandaag voor elkaar is gebracht. Proficiat. En trots zijn we er ook op. Ja, en u vandaag de eer om de bekers te mogen overhandigen. Maar de winnaars gewoon ik bekendmaken met de dame die daar staat.
Ik kom zo meteen bij je terug, meneer Makkers, maar Melanie Jennis, kom eens even naar voren. Want deze dame gaat spreken namens de juryleden die het ontzettend lastig hebben gehad. En dames en heren, ik wil u ook nog even vertellen dat dit de dame is die alles bedacht heeft. Zij is de grondlegger van het TVK. Zij heeft tegen haar pap gezegd, ik misgaat tussen het KVL en het LVK. En zo is het TVK ontstaan, want zo is het hè Melanie? Ja, klopt. Ja. En dan kan ik me voorstellen dat je je apen trots voelt als je hier nou mag staan. Ja, ongelooflijk. Dat is echt ongelooflijk, ja. Wie is de winnaar? Wie is de beste vlogger van het TVK 2017? Fiorenza! Fiorenza Ruiters uit Valkenberg. Proficiat meid. Beste vlogger van het TVK 2017. En wat is die reactie dan? Ja, geweldig. Leuk. Super. Melanie Jennis, het woord is aan jou. Wie is de nummer 3 geworden van vanavond? De nummer 3 is een duo. Een duo. Dat zijn er veel. Uit het noorden. Dat zijn er al iets minder. De derde prijs gaat naar Luc en Eve. De winnaars van vorig jaar hebben nu de derde prijs te pakken. Ja, derde plaats. Maar het wordt steeds spannender. Want er zijn natuurlijk ook nog de nummers 2 en 1. Ja, en wij mogen zich uiteindelijk de winnaar van het TVK 2017 noemen. Wij gaat met de beker naar huis van de tweede plaats. Dat is ook een duo. Uit het zuiden. Tweede plaats gaat naar Sam Spas. Wij mogen zich uiteindelijk dan winnaar TVK 2017 noemen. Zal ik het maar gewoon zeggen? Zeg het maar gewoon. De eerste plaats gaat naar Fiorenza! Fiorenza Ruiters uit Valkenberg is de grote winnares. Proficiat. En? Ja, geweldig. Ja, ik kan niks anders zeggen dan alleen maar geweldig. Fantastisch. Ja, dames en heren, ik mogen natuurlijk dadelijk allemaal feliciteren. Laat ik nog één keer zeggen. De grote winnares van het TVK 2017. Gerald Valkenberg, Fiorenza Ruiters. Alle deelnemers, dankjewel en groot chapeau. En dan rest me alleen maar één ding. En de vrijwilligers natuurlijk niet te vergeten. Veel gewoon nog één keer, met z'n allen, knallen op het winnende nummer. En dan voor u toes, dankjewel voor het kijken. En namens alle hier in de zaal en van het TVK. En natuurlijk namens de winnares Fiorenza. Een fantastische vastelovend en een fantastische vastelovend 2017. Dames en heren, veel gewoon luisteren naar het winnende nummer. En dat wordt gebracht door de winnares Fiorenza Ruiters uit Valkenberg.